Van zaterdag 24 tot en met dinsdag 27 september was het kermis in Zomeren. Op zondag 25 september werd de kermis bezocht door Jokertje en Sterretje van de bekende serie O.O. Gerso. Kermis maandag 26 september was er een speciaal programma voor gehandicapten. Henk Roepen, het is een traditie geworden, mensen met beperking op de kermis. Ja, dat is hartstikke fijn dat de gemeente al heel veel jaren, ik heb ze niet bijgehouden hoeveel jaren dat zijn, maar toch iedere keer aanbieden op kermis maandag met mensen met een beperking dan gebruik kunnen maken van de attracties. Het zou natuurlijk anders zou dat ook wel kunnen. Maar heel vaak worden we toch een beetje onder de voet gelopen. Hè? Zeker als je met rolstoelers komt, mensen slechter been zijn enzovoort. Ja. De kermis is anderhalf uur voor jullie? Anderhalf uur, onder andere voor ons, zeggen we dan erbij. Hè? Ja, zeker. De attracties worden aangepast qua snelheid? Qua snelheid heb ik niet meegemaakt. We zijn wel eens bezig geweest met de rups, maar dat is toch niet gebeurd. Maar iedereen is toch wel heel vriendelijk enzovoort om mensen te helpen, erin te zetten enzovoort. Dus wat dat betreft, niks als lof voor de kermismensen. En een voorbeeld hiervan is bijvoorbeeld de snoepkraam. Die kan eigenlijk niks doen, want daar hebben we geen kaart voor om daar op snoep te gaan halen natuurlijk. Maar die komt altijd met een grote doos spek om uit te delen. En dat is ook fantastisch natuurlijk, zo'n medewerking. Wat is de opkomst? Het gezelschap zal nou rond de 35 zijn, denk ik. Ik mis er nog wel een paar die andere jaren er ook zijn. Maar ja, ik zeg al, goeie weer, je weet het nooit, hè. Of ze ergens naartoe zijn, het zou natuurlijk ook kunnen, hè. Waar mogen ze allemaal vandaag? Overal in? Overal, ja, dat is wel de bedoeling dat ze overal in kunnen. En één zal dat makkelijker kunnen natuurlijk als de ander. Maar iedereen wil toch wel proberen. We hebben de rups hebben we wel eens ooit gehad. Hebben we iemand uit de rolstoel in de rups gingen tillen. Dus dat was hartstikke fijn dat dat kon. Hè. Zie daar boven dat booster, dat heel hoog ding. Ik geloof niet dat ze er allemaal in durven. Dat weet ik niet of ze daarin hebben. Ik ga er niet in, dus ik denk zij ook niet dan. Daar ga ik vanuit dat dat niet gebeurt. Nee, dus ik heb nog nooit meegemaakt dat ze zoiets willen. Ja, ik heb het. Ik heb me dat het doen wordt. Ik dacht dat ik niet uit zou gaan. Houd maar. Waar ga je overal in? Moet je. Ronddraaien? Ja. Is het leuk? Leuk. Heel leuk dat ze hem elk jaar van de shows organiseren voor ons. En ik vind dat we daar zeker een deel aan moeten nemen. Want op zo'n dag als deze, op de maandag, is voor mij een superdag. Want dan heb ik het al druk. En ik ben er dan ook veel te fijn dat het is al dit ieder jaar voor de mensen doet. Want ik kom maar wat graag naar zo'n dag toe. Ik kom alleen vandaag naar de kermis, maar ook op andere dagen. Dat weet ik nog niet, want dat moet het personeel met ons regelen. Ja, we gaan er vandaag allemaal in. Nou, inderdaad, in de boswagens, dat doe ik nog wel. En nog een paar andere leuke dingen die voor mij niet te gevaarlijk zijn. Na, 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 come on! Ja? Had je honger? Mag ik hem? Ja, ik had honger. Ja. Wat vind je van de kermis? Valt wel mee. Ja. Kan er ergens in of niet? Dat denk ik niet. Nee. Komt hij voor de vis? Nee, absoluut niet. Nee. Er is niks aan, kermis. Jawel.
Maar ik wil naar verder rijden. Hier, mijn naam is gewoon interviewen. Ja? We zijn bijna over, ook op de kermis. Ja. Waar ben ik allemaal in geweest al? In de rups en in de botsauto's. Er gaat nog meer in. Dadelijk weer in de botsauto's. Dan hoor ik dingen hierachter. Nee. Oh, wat vind je het leukste van de kermis? Dit vind ik het leukste. Zullen we er niet in? Nee. Ik heb ze wel, hè? Ja. Maandagavond werd de kermis bezocht door de Belg Jean-Marie Pfaff. In de jaren 70 en 80 was hij keeper van de Belgische elftal en van Bayern München. En tegenwoordig is hij vooral bekend van de reality soap De Pfaffs. Pitbull, Nio, Nio, that's right. Come on, let's go, racer!